Ze hebben hem meegenomen naar het gerechtsgebouw. En de hele legerafdeling die staat daar om hem heen. Oh, ze moesten dus weten, hij is de zoon van God. De grootste koning die er maar is. Hij verdient de kroon. Nee, niet zo'n kroon. Normaal gesproken dan ga je naar een openluchtspel op een bepaalde omvangstijd. Je gaat op een bankje zitten en het begint. En hier komen je alle jaar apart binnen. Alle jaar in groepjes van 30 wil je tot een groepje vormen. En wil je om een zo'n minuten wil je loslaten. Dus elke zo'n minuten vertrekt er een groep van 30 personen, gaat naar de eerste scène. En elke zo'n minuten scoot het in de tuin steeds weer op van scène naar scène. En zo hebben we 10 verschillende scènes. 10 verschillende tjerken die het met elkaar spelen. Dat is op zich al heel bijzonder, want wij zien dat natuurlijk. En de bezoekers gaan op die manier dus de hele tuin door. En dat zijn 56 rondes. Dus 56 keer zo'n minuten en dat is van 12 uur middags tot een kwartier of 10 jongens ongeveer denk ik. En toen begonnen ze veel harder te schreeuwen. Kruisig hem, kruisig hem, kruisig hem. En ze gingen maar door. Ja, heel minder mensen gaan naar het kerken, maar toch is iets als dit heel populair. Hoe kan dat? Ik weet het niet. De kerken rennen inderdaad leeg, dat merkst. Maar mensen zijn wel op ziek. Mensen weten dat er meer wijzen, maar dan alleen maar mensen hier op hier wijzen. En mensen zijn ziek om dingen. En wat ze dan ook maar die ziekje, dat weet ik niet. Maar mensen ziek je wel, dus ze gaan ergens heen. Mensen zijn net meer gewend om zoals vroeger in zo'n stief bankje te zitten en keizerrecht op en oren stilzitten te blijven. Mensen gaan hun eigen wil en willen hun eigen richting bepalen. En ik denk dat dat wel hun keuzes ook oorzaakt. Ik lever de bewijs van mijn bestaan. Omdat door het verleggen van die ene steen de stroom nooit meer dezelfde weg zal gaan.